nabij. Bekeert u! Het einde van de wereld is nabij. Bekeert u! Het einde van de wereld is nabij. Bekeert u! Het einde van de wereld is nabij. Ivanhoe viel bijna van zijn paard. Want ook zijn trouwe rijdier had bij dit bericht de schouders opgehaald. Hoe vaak hadden ze deze vermaning immers al niet moeten horen. Nu zag Ivanhoe dat het ernst was. 50 meter voor hem, achter een paar struiken, begon namelijk het niets. Ivanhoe liep behoedzaam naar deze absolute grens. Omdat Ivanhoe wilde weten hoe solide het niets was, stak hij zijn zwaard erin. Het ging er doorheen alsof het niets was. En dat was het ook. Aan de achterkant van het niets klonk een korte gil. Ah! Verschoning, het was niet zo bedoeld. Ho, is niks, het is al genezen. Antwoordde een klare vrouwenstem. Zo bekoorlijk dat in Ivanhoe's belangrijkste klieren een 1000-stemmig vogelkoor begon te fluiten. Is het niets dan een vrouw? Wat denk je? Ivanhoe was te verbluft om te antwoorden. Het haar op zijn armen kwam zo krachtig overeind dat het zich moeiteloos door zijn harnas boorde. Zo overrompelend mooi was ze. Als ik op een vrouw lijk, dan ben ik ook een vrouw. Want niets is wat het lijkt. Die zegswijze is mij niet onbekend. Maar als niets is wat het lijkt, dan is het niets de uitzondering op deze regel. Je hebt het mis, ridder. Antwoordde de vrouw die inmiddels was veranderd in een varken. Dat voor de ogen van de ridder in tweeën scheurde. Uit de ingewanden van het dier doken 10 gewapende struikrovers op. Ivanhoe kon zijn ogen nauwelijks geloven. Je kijkt verwonderd, maar je had toch moeten weten dat een struikrover altijd uit het niets lijkt op te duiken. Je geld of je leven. Je geld of je leven. Je geld of je leven.